Dit is de podcast van Omroep Friesland. Mijn forumgasten maar even voorstellen. Abel Kooistra, deputaire voor BBB. Daarvoor, ja, dat mag ik net zeggen, hè, deputaire. Maar we weten dat je toch van de BBB bent en best no deputaire en die best voor elke nier. Zeker. Ja, hoe is het? Ja, het is divers vaker vregen, maar jo hebben Femke Wiersma opvolgen, die wie deputaire is nou minister. Hoe is het om in zo'n riedende trein te stappen? Nou, toch wel turbulent in het begin. Ja, we stapten in juni in, dus dat ging ik vrij snel al. Ja. Dus in het begin wel even wennen. Maar goed, in december keer dan ik goed benut om er wat in te komen. Het is wel een warm bad waar je in stappen. En ik krijg wel het idee dat ik er steeds beter in kom. En nog college, ik kom in Geer te werken. Dus ja, het is wel zo'n dat je leert wel elke dag. Maar ja. Ik had er geen spijt van. Nee. En landbouw is echt wel jouw ding? Ja, daar kom je wel wat van waar. Dus dat pak je snel op. Maar ik kijk onder andere wijn in de portefeuille. Nou, daar probeer ik zo snel mogelijk in tussen te komen. Dat is wel een leuke woordspeling natuurlijk. Ja. Maar, dus dat gaat steeds beter. En, want daar laat ik een grote opjeft. Ja, zeker. En daar wil de provincie natuurlijk ook een rol bij pakken. Ja. Mooi. Nou, welkom in het Nijs Forum. Naast Abel Kooistra, daar zit Wieke Goudswaard, CDA, rietslid. Nou, turbulente week achter de regen. Wieke. Ik een leuke woordspeling. Ja, die heb ik vaker. Ja, dat weer een turbulente week. Ja, wist, en dat je fractie van zitten binnen, dan heb je al gauw dienst bij zulke dingen. Dus dan ben je aan de beurt. Ja. Bij spoeddebatten en ja, dus een soort van hoor. Ja, dat is druk. Ja. Nog wel een beetje tijd voor het gezin en. De commissaris van de Koning zei altijd van alles met die ballons wezen. En hij appte mij deze week, is die ballons? En toen zag ik volgens mij net. Maar dan ben je wel nou op ziek. En dat je het erbij hebt. Politiek is soms onder druk, maar je hebt je gewone werk. En je hebt dan je gezin, maar we hebben nou juist vakantie. Dus de bedoeling is dat het al wat gaat kalmeren. Even een beetje tempo doelo. Ja. Dat is ongeveer wel de bedoeling. En dat mat ik, want oors is het niet leuk meer. En ik denk dat het wichtig is dat we die ballons eigenlijk voor alle mensen in de politiek is toch als volksvertegenwoordigers. Omdat je oors in een situatie krijgt dat bijvoorbeeld memmen maar jonge ben, dat je sowieso al die veertigers, dat het heel iets lastiger wordt om mooi te doen. En dat is eigenlijk het laatste wat je willen. Hè? Dus het zou wel mooi wezen dat er op een of andere manier wat ballons in komt. Ja. Ging naar de andere kant van de tafel. Hetty Jansen, heel lang in Steeten zitten, maar sinds vorig Eerste Kamerlid. Ja, dan vreet me ik dat is vast heel oors. Ja, dat is heel anders. Het gaat ook vaak over andere dingen natuurlijk. Het gaat over de items, de wetgeving die landelijk speelt. Het zijn andere samenstellingen in oppositie-coalitie. Het politieke handwerk is wel ongeveer hetzelfde, moet ik zeggen. Heb ik de afgelopen week ook weer ervaren. En dat vond ik ook wel weer heel erg leuk om te doen. Maar het is dus heel veel leeswerk. Voor mij ook voor een deel nieuwe dossiers. Ik zit ook op wonen. Dus wat dat betreft gaan Abel en ik ook binnenkort nog een keertje om de tafel om elkaar wat te voeden. Maar nee, dus het is echt anders. En het is in Den Haag natuurlijk. Dus ik zit heel veel in de trein. Kan ik ook heel veel lezen. Ja, dat is dan weer het voordeel. Ja. En ik hiet net zijn, en soort die zullen het weten, maar ik zeg het nog maar even voor de wisgiet. Je zit voor de PvdA in de Eerste Kamer. Nee, ik zit voor GroenLinks PvdA in de Eerste Kamer. Het is één fractie. Gecombineerde fractie. En ja, het is ook echt één fractie. Het voelt ook als één fractie. Okay. Nee, ik weet eigenlijk, als je er niet bij stilstaat, weet je niet meer wie van welke partij is bij ons. Oké. Nou, je wierde altijd van de PvdA. Zeker. Dus GroenLinks PvdA. Dan geven we naar het eigen Nijs. Daar begin wel altijd dus rond mij. Wat houdt hij deze week dwaande? Waar heeft hij druk om maken of juist net? Vond het hartstikke mooi om te jaren te zien te dwan. Abel Kooistra. Ja, een drokke wikkelhand, maar oude tongens die zien we een terugkom bijeenkomst van Efkes Borkin. Op dit moment bij wij als provincie dwaande, maar dus naar landbouwbrief, beleidsbrief. En dat hebben we op het proces een beetje op een andere manier instutsen. Want wij willen het echt een brief worden die van onderop geestald wordt. Dus wij zijn begonnen met boeren te benaderen. Maar de mensen die er nauw mee belutsen binnen. Dus vanuit natuur- en landbouwsector en agrofoodsector. Klankbordsessies horen en echt informatie ophellen, input ophellen.
Nou, dat wie tongersje de terugkombijeenkomst. Nou, daar hebben we gepresenteerd wat wij al ophellen hebben daar. En ik kan een beetje een terugzoekjong heb van wat er wellicht in de beleidsbrief komt. Nou, dat wie op zich wel een vrij positieve view. Dan kreeg ik volle positieve feedback van, nou, we zijn mooi nog in het proces. Dus dat we, ja, vind ik toch altijd wel weer even, dat mij soms een vieren dat je een goede ding dient hè. Maar daar waard ik natuurlijk, ik wil eens stilstaan bij de huidige situatie. En ja, die oproep, dat get ik net in de artikel in zitten, dat de Noord heeg is bij een heel grote groep boeren. Ja. En dat gaat het natuurlijk over de doncrisis, maar ik over de pasmelders. Nou, daar hebben we het deze week even door hand van het college. Ja. Mooi legaliseringsprogramma. En er ik deze week al uit vanuit de provincie dat we wel zwaar beginnen te maken hoe dat komt. En ik hoop, en ik zorg ik wel een minister die daar zich het van maken dat we de pasmelders die het legaliseren kunnen. Dat moet ik echt gebeuren. Maar ik hoop altijd net slaagt in die wettelijke deadline net halen. Dat ik een tolerante maatschappij heb die er rekening mee houdt dat er een overheid is die dwaande is om dit nog op te lossen. En ik merk dat hier en daar misschien nog net helemaal plakvind gaat. Maar dat is mijn leefdenkwerk dat we dergelijks en die pasmelders die binnen boetenschuld illegaal verklaren. Nou, jou de overheid, ik ken de tiert en de ronde. Of nou, de tiert is angsthaast op, maar jou de ronde om dan ik maar goede oplossingen te komen. Dus dat is wel. Die Noord die waard eigenlijk nog een keer uitsprutsen. En nou, die ons krook ik wel van het pad. Dat weer het eigenijs van Abel Koster. Het eigenijs van Wieke Goudswaard. Ja, dat is een beetje dichter bij Hoes. Ik ben de mem van kampioenen, heb ik besloten. Het is mijn beide jongens die spelen bij LAC Frisia. De mooiste en een van de oudste voetbalclubs van het Loon, waar ik toevallig in het bestuur zit, maar zie ik het ook heel mooi vond je. En ze spelen bij de JO 8 en de JO Alve. Ze zijn maar lieds. En ze zijn allebei de kampioen werden van de periode. Yes, kampioen. Dus men wie Grutsk, de jongens wie Grutsk. Ze ben ik heel vaak net kampioen worden. Want ze, zeker de oudste is ik wel eens maar dubbele cijfers naar Hoesta gewoon. Meermaals. Maar winnen die keep nou sinds kwart. En die wie ik nog de minst gepasseerde keeper. Dus de winnen medailles. Wow. En de begrip het wel. We winnen. Ik wie heel Grutsk. En op het moment dat je daar steen. Ik vind het ook altijd een beetje. Zo tuskentiet op zijn field. Want het is altijd krek te koud of te warm. Je staat altijd maar een kop in de zin of de wien. En je drinkt koffie maar hard en memmen en je shun naar je been. En ik vind het altijd hele bijzondere momenten. Als dat alles een beetje stilstiert. En ik kan me haast net voorstellen dat dat ooit verdwijnt. En dat ze dan zelf naar het voetbalveld fietsen. Maar dat ben voor mij altijd een moment. En denk oh ja, je ging het om. En wat van mem is Wieke Goudswaard onderline? In je van Roppen en Razen? Nee. Onmoedigje? Of nee. Mooi juichen had er scoort wat? Ja, ik vind mooi juichen en mooi leven belangrijk, maar ik zou nooit roppen en razen. En zeker de club waar ik mij om verbonden heb, is dat ook zo wichtig van je gedragen. En ik denk, als ik zeg hoe volle als er een boelje op het veld is het heel vaak omdat bij die Hart en Memmet begonnen is of ze maakt het erger. En ik denk, speelplezier is het allerbelangrijkste wat er is. De jaren Hart en Mem hun verantwoordelijkheid in te nemen. Terug te helpen als leiders, als vlaggers of marterien of nou, neem maar op. Maar ik terug te deescaleren. En mijn boerman hier krijgt oer maatschappelijke bereidwilligheid, maar ik denk dat daar begint het. Het begint ontvield. Dan ging ik naar Hetty Jansen, het eigenijs, mevrouw Jansen. Ja, ik kan eerst even Wieke nog geruststellen. Want na die periode van Heid en Mem komt er een met Paak en Beppe. En dan krijg je hetzelfde gevoel weer. Dus het gaat door. Mijn jongste zat dat er hier in Ben woont. Die is zoon. En die had het al heel erg in de hollen. Dus ik zeg maar en Mem dan. Want die moest ik graag Beppe worden. Maar ik ken nog even. Ik heb wel goed nieuws te melden. Uit het landelijke politieke front. En dat is dat die hele noodwet niet doorgaat. Dat is echt, ik heb er echt wakker van gelegen. Dat er krachten waren in ons land die het parlement buitenspel wilden zetten. En op die manier wilden regeren. Over welk punt het dan ook gaat. Mm-hmm. En we hebben ons daar in de Eerste Kamer echt tegen verzet. Een brede coalitie daar tegen kunnen vormen. En het is ons gelukt om van heel links tot heel rechts in de Eerste Kamer samen te werken en de regering in ieder geval op die gedachten, op andere gedachten te brengen. En over de inhoud gaan we dan ook als parlement spreken. En gaat het natuurlijk over wat de meerderheid in de Tweede Kamer en de Eerste Kamer wil. Maar het feit dat er geregeerd zou worden buiten het parlement om, zonder dat daar echt sprake is van een noodsituatie. Ik ben heel blij dat we dat hebben kunnen keren. Je hebt volkomen gelijk.
Daar is toch even de kracht van de Eerste Kamer is daarmee duidelijk worden. Ja. We praten trouwens een verdere uur, ik inhoudelijk nog. Dus we komen er nog wel even op. Maar voor mij was het wel echt emotioneel zelfs. Ja, snap ik. Goed, we komen er dus aan op, maar we beginnen met een onderwerp. En dat zijn de klimaatdoelen. Het is dus heel erg onwaarschijnlijk dat we dat doel gaan halen in 2030. Ik denk dat het gewoon een natuurlijk verschijnsel is en we moeten niet te veel paniek creëren. Het gat dat er is 16 megaton CO2. Die Tatra-fabriek maar dicht. Zelfs als je Tata Steel helemaal zou sluiten, dan nog haal je de doelen niet. We willen dit land schoner doorgeven. Ik kan die woorden net meer uit de straat krijgen. Klimaat, duurzaam. Ik ben er helemaal gek van. Ah, daarom. Ja, het waren allerhande reacties. Trommelkoor van wetenschappers, van de minister en gewoon van burgers. Over de klimaatdoelen. Er is nog maar 5% kans dat we die doelen voor 2030, die we met opgesteld hebben, dat we die helden. In de klimaatwet staat dat Nederland in 2030 55% minder uitstoten moet als in 1990. En dan gaat het ook nog weer verder. In 2050 moeten we eigenlijk klimaatneutraal wezen. Maar nu is die kans dat we 2030, dat doel dat we dat hebben, die is 4%, dus eigenlijk onwaarschijnlijk. Ja, dan jij je dat en ik schrok. Nou, hoe kwam het op je oor, mevrouw Jansen? Ja, nee, je schrikt elke keer weer. En vooral in combinatie van dat wij met z'n allen heel veel over andere dingen praten, maar eigenlijk tot weinig actie komen. Het kabinet is destijds gevallen over een ander onderwerp. Daar praten we nu al meer dan bijna een jaar over. Hè? Een jaar dat het gevallen is nog wat langer. Maar een jaar al na de verkiezingen. En dat maakt het steeds moeilijker om die doelen te halen. Dus het kabinet heeft gezegd, we staan nog steeds voor die doelen. Desnoods moeten we aanvullende maatregelen nemen. Nou, je weet zeker dat dat dan ook weer tot meer teleurstellingen leidt bij bepaalde groepen in de samenleving. Dus ik maak me daar ernstig zorgen over. En vooral ook omdat als we nu niet met elkaar daar de schouders onder zetten, dat het de polarisatie in de hand werkt, dat het de onrust in de samenleving in de hand werkt, dat het de boeren niks oplevert. Dus ik denk, jongens, kom met wetgeving. We hebben die glikon bij die polarisatie en ik denk oudere meneer, dat krijgt ze van ik kan het de strot net meer uitkrijgen en toen dacht ik als eerste, oké, boomer. Dat laten we het er maar even ingooien. Want de wet krijgt die dat het burgertje pesten is. Hè? En er is een generatie mensen en een hele groep mensen die denkt van al die maatregels die genomen worden, die we moeten nemen, die binnen blijkbaar om mij het leven moeilijker te maken. Ik boek nou die vakantie voordat het verboden is. Dat soort nieuwe dingen. Terwijl het gaat oer, we hebben een gezamenlijke opjefte voor ons bijen. En ik vind dat, van mij, mijn partij vindt rentmeesterschap. Dus dat je de wereld op zijn minst beter achterliet als dat je hem voen hebben, dat je hem kriegen hebben. Dat is een belangrijke opdracht. En nou wordt er inderdaad terug bepaalde politieke partijen die van het is onzin, we kunnen het nationaal ontkennen. Ik heb zelfs een Kamerlid gezegd van alle seinsystemen opereert. Wist wat? Dat betekent dat we niks van korte termijn in doen. We zetten alles maar even stil. Laten we dan eens goed nadenken. Hoe kan dat? Dat is toch een ondergrens van logisch nadenken. Dat zou juist het moment wijzen, maar dat je zegt, we moeten op korte termijn maatregelen maken. Die moeten we nemen. En die moeten we voor de lange termijn uitzetten. Want we hebben een heel groot probleem. Ik begreep daar helemaal niet van. Kooistra. Ja, ik denk wat nuchter erin om het samen te zeggen. Als deputaire nou ga ik bij per gebiedsproces niet onderscoot. Oude vreed wie ik bij het vingerrijdenproces arbeiden delen. En dan zie ik maar een delegage van boeren, maar ik natuurbeheerders en mensen uit het levensaspect, dus vooral uit het dorpen. En die jongen ik van wat willen wij nou in dit gebied? En dat is eigenlijk een heel terechte vraag. Wij hadden er een beeld bij. Wij kunnen bepaalde opjeften in zekere mate voldoen. Dat is de klimaatopjeften en de CO2-besparing die de plak vinden maat. Maar als wij voldoen aan die hele CO2-doel die wij daar opline, dan is hier geen landbouw meer mogelijk. En dan is het op het gebied van leefbaarheid, op sociaal-economisch aspect, had dat dan enorme gevolgen.
Het heeft helemaal niks met nuchterheid te maken. Nee, maar ik vind dat, dit is juist een emotionele opmerking. Ik vind dat eigenlijk best heel veel, want er 6 uur sport als net nuchter. Nee, maar dat vind ik heel gek. Ik ben nog bezig in druk bezig met mijn opbouw. Ik zou, hoe zie je dat dan uit? Nou, en als je het over integraliteit hebt, en pak nog één vinger uit. En er zijn scenario's waar bijvoorbeeld wetter, dat het wetterpeil tot aan het Mainfield del zetten worden. Maar dat had ik weer oren gevolgen. En dat had ik gevolgen dat er weer meer methaan uitstoot is. Die scenario's ben ik berekenen. Dus je moet gewoon zien wat is haalbaar en draagbaar in bepaalde gebieden. Maar is het net zo? Is toch wel wat groter als pijlvochtfunctie in een veenweidegebied? Maar is het net zo dat er de keuzes maken we een matten omdat we dat net dien hebben, zitten we hier nou mooi. Ja. Ik denk, de vraag is, wie wil je hier mooi hebben? En als boeren zeggen, wij willen onderslagen. Wij gaan een heel inspirerende media gewoon samen met Friso Douwstra, want die is ik deputeer van Vingerheide. En daar hadden ze goed uitleggen hoe ze bepalen. En dat is echt op microniveau, want het verschilt per perceel. Ja. Laat ze zien wat wij met dwaan binnen. Maar dat is jou daar ook heel duidelijk om, want dit is wat wij dwaan kennen. Maar ik was rigoureuzere scenario's die ik bij wel eens op tafel lezen in het kader van een provinciale omgevingsvisie. En ik zie daar altijd een heel scenario ontbreken. En dat is de innovatieve kant. Wij kunnen volle meer op innovatieve kant dat wij nou zeggen. En dat zag ik in het PBL-rapport. Advies ik weer op met name landbouw, waar we omlezen. Ik denk, hier wordt een heel slagje net mooi rekenen. Maar hel je toch klimaatdoelen je net mooi? Nee, dit is zo verschrikkelijk lieds maken, maar dit kan een succes wezen. En dat zal alleen nog een pijldiscussie in de veenweidegebieden. Hartstikke logisch en begrijpelijk. En dat je dat maal koren onderop dwaan, dat begrijpen we ik. Alleen het gaat volgens mij ook om een volle grutte verhaal. Waar je juist een politieke lijn in hebt. En waar het kabinet al 2 jaar of oorlogen, weet ik hoe lang zo'n gong binnen, net hoe praten. Daar maak je een karmotie. Dat gebeurt net. En daar terug ben je nog volle meer verwijderd van. En dat het net alleen nog maar veenweide te maken. Dan maak je het zoiets dat het grutte verhaal voor het gaat. Mevrouw Jansen. De vorige kabinetten, maar ook het vorige college heeft een prima plan neergelegd. En daar staat niet in dat het waterpeil tot aan het maaivalt omhoog moet. Er lag een prima plan. Het vorige kabinet had een prima klimaatplan. Waarom moet dat nou allemaal aan de kant geschoven worden? Er lag een goed Fries plan voor het landelijk gebied. Dat wordt allemaal door dit huidige kabinet en door de BBB-gedeputeerden en ook de BBB in dit huidige college in Friesland aan de kant geschoven. En dat betekent alleen maar vertraging en dat betekent alleen maar armpje drukken. In de plaats van dat je nou gewoon begint met die plannen en ze omarmt en ze gewoon uitvoert, dan blijft er veel meer over, ook voor de landbouwsector, ben ik van overtuigd. Nou, wanneer je alsmaar plannen van tafel veegt, denkt dat je het allemaal beter weet, wetenschappelijke cijfers van tafel veegt. Vrijdag was ik op werkbezoek bij Altenburg-Wiebinga. Dat is een gerenommeerd ecologisch laboratorium hier in Friesland. Daar was ik op werkbezoek. En zij zeggen, wij hebben er last van. Wij kunnen adviezen schrijven wat we willen. Ze worden gewoon door de huidige BBB-minister van tafel geveegd. Als zijnde niet wetenschappelijk. En dan denk ik, dat schiet gewoon niet op. Daardoor gebeurt er dus alsmaar niks. Wordt het probleem steeds erger. Zijn we blij dat we straks op een paar stukjes autosnelweg 130 km per uur mogen rijden. Ergens in het oosten van het land. En op de Afsluitdijk, waar ze voorlopig nog jaren bezig zijn met werken. Dus helemaal niet 130 km per uur gereden kan worden. Kortom, ik vind het zo jammer ik vind het niet erg dat er nieuwe gezichten, nieuwe mensen zijn die bezig gaan met onze provincie en ons land. Maar waarom alles weggooien wat goed was en dan dus jaren bezig zijn voordat je weer wat hebt? Het probleem wordt alleen maar erger. Vreeg het wel om een reactie van Koester. Ja, want ik ben het er helemaal net mee eens. Want het frame wordt nou opgeworpen dat alles vertgang is en dat wij alles in de prullenbak smieten. Dat gaat op een andere manier. En daar luidt een regeerprogramma die had inderdaad naar kaders mooi maken. En het frame dat in Friesland dat wij net verder gaan, is ik net weer. Wij zitten juist nog met alle partijen, met wetenschap, met gemeentes om tafel. Van hoe kunnen wij verder? En we hebben 180 miljoen maatregelpakket. Nou, dat wordt dan een flinke klus om die binnen 2 jaar voor te zetten. En daar hebben we Els niet bij nodig. Dus ik de gemeente zijn het wetenschap en de meesten in die gebieden die actief binnen. En elke keer, maar vaak krijgen wij van de fut, ja, maar je hem gooi als fut. Nee, dat is heel dan net weer. Wij
pakken juist de energie. Je bent al 1,5 jaar bezig en je zegt nu nog steeds, we zitten met elkaar om de tafel. Dat is net weer. Nee, dat is Zeg absoluut jij net dat weer. toch wel zezen? Volgens mij Nee, dat je een absoluut frame. net. Nee, dan leven we onder een oren werkelijkheid. Bij de provincie zijn we bezig met heel wat programma's. We zijn bezig met de Vingerhoud-programma. We zijn bezig met natuurbeleid. We zijn bezig met stikstof. We zijn bezig met landbouw. Dat gaat al je terug. Wij gewoon 80 miljoen van Vingerhouden, van natuur, van de graaidenvogels. Gaat al je terug. Dus wat je nou deel zet met, wij binnen alleen maar gewoon praten. Nee, wij komen nu juist in uitvoering. Ik juist in de gebieden waar wij onder slag binnen. Tuurlijk, wij zullen voor de langere termijn de plannen. Maar hoe kom je hem tot uitvoering als je hem van minister Wiersma zijn hebt van we doen net meer bepaalde provinciale tafels houden maar mee op. Dat is de uitvoering helemaal net. Ik vind zelf. Ik jij nou 4 keer het frame en wij leven klaarblijkelijk in een oren werkelijkheid. Nou, dat ben wel heel interessant te worden. Maar volgens mij ben die, je moet mij even helpen met de afkorting. Het is Nationaal Landelijk Programma. Landelijk gebied. En het Fries programma Landelijk Gebied is ik van tafel. Die is van tafel. Dus dan ben je dus nationaal zit je aan heel veel tafels. Nou, vertel dan. Je gaat het al mis. Ja, want dat is helemaal net zo. Er had nooit een nationaal programma Landelijk Gebied West, want dat is nooit wettelijk vastgesteld. B, dat is ik nog nooit vastgesteld in de steden. Dus je kan niet zeggen dat het er ooit West. Nee, er is planvorming. Nu maak je er een woordenspelletje van. Het geld wat daarvoor bestemd was, is uit de begrotingen. En natuurlijk, het plan was nog niet wettelijk vastgesteld, maar er was geld voor gereserveerd. En dat is bijna volledig uit de begroting geschrapt. Nou, dan gooi je het plan toch ook weg. Je maakt er een woordenspelletje van. Femke heeft gezegd, Femke Wiersma, ik ga hier niet mee verder. Het Fries, dat zei ze al als gedeputeerde. We gaan hier niet mee verder. We maken onze eigen nieuwe plannen. Nou, dat schiet allemaal niet op. Nee, dat is net weer. Nee, en ik vond het meer rol als deputaire. Maar we hebben die tafels dan bleun. Dus dan is het argument is, het is net wettelijk vastline. Ik wil wie er wel budget wie de meest kan oornomen, niet wie in de gong. En dan is het blijkbaar. Dan maak ik beter luisteren. Wat ik zeg is dat wij aan tafel zitten. En wij binnen in importeren. We gaan importeren hoe kunnen we die maatregelpakket van 180 miljoen. Hoe kunnen we die zo snel mogelijk in uitvoering brengen. Om juist waar we in die gebieden aan de slag binnen. Om daar die positieve energie bij te houden. Omdat wij zeggen dat de gebiedsgerichte aanpak een hele grote succesfactor wezen kan in het beheer van bepaalde maatschappelijke objecten en doelen we voor een lot staan. En ja, die maatschappelijke objecten en doelstellingen blauw-oranje staan. Dat zullen wij als provincie ik. En daarvoor ben we juist met wetenschap, met gemeentes en juist met alle maatschappelijke partners nog steeds importeren van hoe kunnen we dat nou tot een betere vervolg brengen. Ja, dat betekent wat plak vinden omdat er naar kaders binnen van het regeerprogramma. Dan kunnen wij als provincie heel of leeg bespringen, maar dat is wel de werkelijkheid waar we in leven. En daar vind ik het jammer dat er heel veel tijd voor de voeten wordt van je bloekoorl de stekker uit. Dat hebben wij nooit als provincie, nooit ergens net zijn. Dat zit ik net in de voortgangsrapportage FPLG. In de begeleidende brief die naar de minister. Maar het is goed begrip. Is die werkelijk? Maar het goed begrip is dus even net om elkaar. Ja, ik vind het heel gek dat dingen die zijn worden. Dan ga je de brief. Ik rucht een gemeente, wetenschap en de minister net goed leiden. En nou, ja, het is een manier van communiceren, blijkbaar. Maar de manier van communiceren is, er is een nieuwe werkelijkheid die zelf makken is, maar oké, prima. Vervolgens vind ik, en daar kiest de gedeputeerde Kooister zelf voor. Het wordt binnen iframes. Mevrouw Jansen en ik werpen wat dingen in. Wij leven in een totaal andere werkelijkheid. Wij lezen net goed. Het net 1 keer zijn, het net 2 keer zijn, het 3 keer zijn. Ja, als dit een manier van politiek voeren is, maar ik een gesprek voeren, vind ik het vrij cynisch. En misschien hebben wij hier iets te pakken wat even zeer doet. Dat kan het ik wezen, want waarom zo'n je oor zo verschrikkelijk fel reageren. Ik heb daar moeite mee. En ik begreep hier helemaal niet van, eerlijk zijn. Nou, de reden dat ik fel reageer, omdat ik moeite heb, is hoe je de provincie deel zetten wordt. Dat wij achteruit ontborken binnen. Maar wij hebben juist proactief zijn. We willen juist wel verder, zeker maar de gebieden waar de energie is. Maar daar ben ik zien in gebiedsinitiatieven die zich bij melden. En daar zijn we heel positief zien over. Want wij willen juist maar de gebieden onder slag. En ik denk dat er een hele positieve energie leidt. Dat het op een andere manier gaat of mat. Ja, dat is ook een keuze die in Den Haag maken is. Wij hem toch zelf zitten? Als provincie. Als BBB. Ja, maar ik ben nou deputaire van... Als je deputaire van alle mensen binnen en je kan en dat ook mevrouw Jansen en ik. Dat mooi. Maar ik ben namens van het BBB ben ik voordroegen als deputaire van provincie Friesland. En ik zit hier namens de provincie Friesland. Ja, dat werkt net. Waar ik me aan stoor is dat in ieder geval naar buiten toe gezegd wordt van het ging allemaal verkeerd. We hebben een nieuwe werkelijkheid. Het moet allemaal anders.
Je kunt ook naar buiten zeggen, er liggen een aantal goede plannen. Het vorige college heeft hard gewerkt. Nou, laat ik het even tot de provincie beperken. Was ik ook bij betrokken, dus dat gaat me zeer ook aan het hart. Er liggen goede plannen. Daar gaan we in ieder geval mee verder. Dat is niet de uitstraling die jouw voorganger had en ook niet de uitstraling die jij hebt. De uitstraling die je hebt is van, we leven in een andere werkelijkheid. Het moet allemaal anders. Dus we gaan weer opnieuw met iedereen om de tafel en we maken nieuwe plannen. Dat is de uitstraling. En daarmee zet je alles wat al gedaan is, zet je weg. En dat vind ik op zich, zou ik dan niet zo erg vinden bij mij. Maar dat betekent wel dat er gewoon jaren niks gebeurt. Ik moet het niet overdrijven. Jaren te weinig gebeurt. Nou, dat vind ik echt een disqualificatie. Ik kon de meesten die juist achter de schermen bezig binnen. Er gebeurt genoeg. En de vraag is dat je het zijn wil of net. Maar we hebben het doel toch net? Dat is een orenvraag waar we juist nog maar bezig binnen. En ik denk dat ik de grote rol dat ik van de regeren laat om daar maar een oplossing te komen. Maar ik wil wel, de concrete uitstraling, ik ben wel eens benieuwd hem dan wel, wat wij zijn als provincie dat proactief maar de gemeentes en maar het wetenschap juist hier rond tafel was, wat geven we wel aan. En je kent deze provincie er net op onvallen dat wij zeggen van wij willen het helemaal rigoureus oors. Dat zit nergens in hele al onze communicerende vaten is dat nergens de taskruim. Maar Koster, ik wil toch nou dit onderwerp eventjes afsluiten. We hebben er een soort over praten. Het is op provinciaal niveau en wil dat het een landelijk feit weer. Maar goed, het is duidelijk, er moet een heel soort gebeuren en de kans is liets dat we. Maar er gebeurt ook al een soort en dat wil ik wel en onderstrepen. Want ja, Oude Vreed Wiekel bij een gebiedsproces, maar er zijn wel 20, 30 gebiedsprocessen die een relatie hebben met de maatschappelijke opgiften waar van steen. Plus dat er 10 plus initiatieven zich bij de provincie melden. En daar word ik net te kwaad van dat wij als provincie er absoluut net mee bezig zijn. Jawel, daar ben we als provincie wel mee bezig. Omdat wij zeggen dat er een hele goede kans luidt om heel wat vraagstukken op te lossen. Ja, maar er moet landelijk 16 megaton CO2 besparen worden. En dat hebben we net mooi Friesland alleen nog maar mooi innovatie in de landbouw. Er zullen volle meer gebeuren. Maar we sluiten dit onderwerp af. We krijgen een onderwerp. Ik denk dat we het daar wat meermaal over eens binnen. En dat gaat over het Fries praten van een gevangene die bellen vanuit de gevangenis. Maar Simbeppe, en dat mocht net. Doet ik het les, dan geest echt even de eigen grut van, wat is dit? Koistra, ben jou ik? Ja. Ja, je leest het even, wat zit je nou precies? Maar ik denk, dit maakt net zo weer. Nee, dat vind ik net. Als Veensen haal ik ruchten. En had je net Fries praat, kun je maar een dementerende beppe. Dat gaat je gewoon nou aan het het. Ik ben een tijdje gevangenisdirecteur geweest. Dus ik weet wel hoe dat gaat, hè, zeg maar, met gedetineerden die niet vrij mogen bellen. Een heleboel mogen wel, maar daar niet, waar deze zitten. Ik kan me bijna niet voorstellen dat iemand niet met zijn dementerende moeder zou kunnen praten en dat je dat dan niet zou kunnen regelen. Volgens mij moet dat te regelen zijn. Dus ik ben het helemaal met je eens, dat moet kunnen. Ik vind wel dat er zijn redenen om gesprekken af te luisteren of om op te nemen of om mee te luisteren. Maar er zijn natuurlijk ook gevangenen die het net Nederlands praten kennen. Hè? Die uit een oorloon komen, die een oorentaal praten. Die mooie ik communiceren in haar eigen taal. Ja, je hebt tegenwoordig ook allerlei digitale mogelijkheden om gesproken tekst meteen om te zetten. Dus zelfs in het Fries volgens mij. Ja. Dus ik begrijp helemaal niet waarom dit nou zo groot is geworden en wat daar gebeurd is. Dat vind ik heel nieuwsgierig. Ik denk, Fries is wel eens het ware Riekstaal, of is Riekstaal. Misschien mag ik gewoon net mijn eerste of tweede daarmee nog vers binnen. Maar ik denk, bel je gewoon in op, hier uit Friesland, die maar van justitie werkt. Of desnoods van de politie. Van kist u zijn helpen bij het vertolken, want het gaat natuurlijk om een dementerende. Voor mij het kan heel praktisch opgelost worden. Ja, ik begrijp ook niet waarom het niet opgelost is. Nou, daar ben ik al een keer mevrouw hoe stelt. Dus het zal, als het goed is, net weer voorkomen. Hopen we maar. We gaan naar de asieldeal.
Het is goed nieuws dat het staatsnoodrecht, wat het kabinet eerst wilde gebruiken, dat niet hiervoor wordt ingezet. Wat is dat dan? Een sobere opvang? Is dat een containerwoning? En dan denk ik, gaat dat fatsoenlijk in Nederland echt mensen terugsturen naar zo'n verschrikkelijke plek op aarde? Wat betekent dat dan? Wordt dan je verblijfsstatus ingetrokken? Nou ja, dat is nog veel onduidelijk. We zien allerlei oorlogen ontstaan in het Midden-Oosten. Het zal tot gevolg hebben dat er nog steeds asielzoekers hierheen gaan. En die asielzoekers willen maar één ding. En die kijken niet of een vergunning dan 3 of 5 jaar geldig is. Die kijken waar is het veilig. Ja, er is een asieldeal. Een asielnoodmaatregelenwet. En de noodwet is van tafel. Nou, dat hebben ze correct al uit van Hetty Jansen is mooi nice. Maar deze asieldeal, hoe zullen we daar nou? Wieke Goudswaard. Hoe ik dan als je? Ja, ik heb ze correct dat we het ondergrens zal noemen. Maar volgens mij begin we daar nationaal en landelijk toch wel aardig terug in te zakken. Dat is hoe ik dan als je. Dat zal dan. En dan heb je het over die maatregelen die het nou naar boeten kan binnen. Ja, maar daarvoor ik al. Als je nationaal, er is nogal. Mevrouw Jansen zat ze correct ik heel goed. Hè? Er is nogal wat om moeten praten. We praten al. Het kabinet is vallen over één ding. Vervolgens gaat het over oorlog hier over iets. Want we ervaren een crisis. Het waren Kamerlid van GroenLinks zei het zo goed. En ik ben dat net zo vaak maar GroenLinks in de Kamer. Die zei ervaren van een crisis. Laten we het zo de jeugdzorg hebben. Ik denk, nou, inderdaad, ja. Dan is er Geert Wilders. Ik geloof dat hij een ruggengraat van een banaan hier. Ik weet net wat er voor ruggengraat hij nou exact wel of net heeft. Dan komt er net een spoedwet. Maar we gaan iets oors heel spoedig dwalen. Maar het is zo noodzakelijk. En nou heb je dit. Maar volgens mij, Erik, aan het eind van de rit maar één ding. Als je in dit longen komt, dan jest er net bij. En we gaan ik helemaal niks dwan om ervoor te zorgen dat er ooit wel bij jest. En aan het eind van dit give season je met nationaal net genoeg geïntegreerd. Dat is hoe ik er als je. Kooistra, de asielnoodmaatregelenwet, de asieldeal. Geen verblijfsvergunning voor onbepaalde tijd meer. 3 jaar. Beperking op nareizigen. Syriërs veromsturen naar regio's in Syrië die het wel veilig binnen. Het versobering van de opvang. Ja, ik had een beetje zijdelings volgen natuurlijk. Want op een gegeven moment vrij jou wat gaat het dan worden. Ja. Ik denk wel dat het concreet, los van wat je vindt, is wel concreet nou wat wordt het. En daar ben vooral wij provincie halen wat minder voor. Maar jij wel in de gemeentes van dat wij ben wel op zoek naar die concrete invulling daarvan. Want wij maken die uitvoering direct kon jang. En vanuit de provincie maar wij wel toezicht houden al op doorstroming van statushouders. Nou, wat je wel in Friesland show is dat wel op begint te rennen. Dat die terugstroming net terugrent. Dat stukt? Dat stukt, ja. We hebben er maakt nog zo'n 100 meer dan zo'n 100 statushouders in Friesland een werking aanwezig krijgen. Nou, we weten ook wel dat de gemiddelde landelijk dan, de gemiddelde wachttijd van daar ken ik dat een sociale huurwoning op zo'n in je luid. Dus daar zie ik wel ervaar ik wel een crisis om hoe je dat goed terug. Maar gemeenten worden net meer verplicht om statushouders een huis dat bedelen. Ja, dat in de plaats gaan we dan kampen bouwen. Ja, terugstroomlocaties. Ja, met honderden statushouders. Hè, mensen die eigenlijk ook gewoon hier moeten kunnen werken en kinderen naar school enzovoort. Gaan we kampen bouwen. En dan zeggen we, als ze daar dan 10 jaar gewoond hebben, ze zijn niet geïntegreerd. Ja, ik vind het ongelooflijk dat als oplossing. Maar dat wordt dan de crisis, wordt. Hè? Dus ik denk eerlijk gezegd dat dit kabinet gewoon bezig is helemaal niet de crisis op te lossen, maar de crisis nog groter te laten worden. Om de onrust nog groter te laten worden. Maar wat lossen ze wel op dan? Het zal dan weer een frame zijn, maar wat wordt er nou concreet opgelost? Nee, er wordt helemaal Wij hebben net gezegd, maar er zijn gebiedsprocessen, maar dan maak je hem groot. Je zegt, wat doen we met klimaatdoelen? Te weinig. Ja. Wat doen we hiermee? Te weinig. Hoe los je nou iets op? Dus je creëert je eigen crisis. En wat gaan die mensen doen? De VNG heeft al gezegd, we maken ons grote zorgen over dat wat volgens mij is een opvangcrisis. De COA heeft afgelopen 10, 20 jaar steeds moeten afschalen. Waardoor wij, dus dat zie je ook in de gemeente Leeuwarden, zie je in al die gemeentes dure plekken moeten vinden. Bijvoorbeeld hotels, noem maar op. Hè. Dat kun je eigenlijk veel goedkoper regelen. Dat is 3 keer zo duur dan precies. een gewone Daarna plek. zegt men, moet je kijken wat het kost. Ja,
Klopt. Dus als je dat op lange termijn regelt, zorg je er niet alleen voor dat mensen kunnen integreren, dat mensen kunnen werken, dat ze de taal spreken, kinderen naar school gaan. Je zegt op lange termijn zouden we dus echt iets kunnen doen om deze mensen vloeiender in het Nederlandse leven te krijgen. Dus je hebt win-win situatie. Maar op hele korte termijn zegt men ook, we maken ons ontzettend zorgen dat deze mensen gaan rondzwerven. En dat is een ding wat we al zien. Je ziet dat ook met overlastgevende, rondzwervende arbeidsmigranten. Dat is een vervelende zin, dat snap ik. Maar dat zie je. Die geen plek hebben om te wonen. Al dan niet mentale problematiek. Die zorgen voor overlast. Maar steden verloederen ook, binnensteden. En nu krijg je straks een tweede groep erbij. Die zegt, wij hebben dus geen plek. Wij maken ons zorgen over die 3 jaar of over die 5. En dan? Dus VNG heeft meteen nog gezegd, dit is geen oplossing. En we hebben al heel veel problemen. Dus die asielneetmaatregelenwet, geen oplossing. We zien de afgelopen jaren dat alles over de schutting geflikkerd wordt. En ik zeg het even zo, want zo meen ik het ook, naar de gemeentes. En ondertussen wordt er structureel te weinig geld gegeven aan die gemeentes. Dat zie je bij de zorg, je ziet het zo meteen bij de WMO. Maar je ziet het ook hierbij. Los het maar op. Ik vind ook dat je dat met een deel van die stikstofproblematiek zag. Hier provincies, hier is het. Maar los het maar op, we horen het graag van jullie. Ik vind dat heel bizar. Maar wat ik ook echt oprecht niet begrijp, is dat op de korte termijn moeten er plekken gevonden worden. Hè? Lange termijn wil je minder instroom, maar dat helpt de eerste 2-3 jaar nog niet. Dus dan wil je meer plekken hebben. Iedereen zegt, er is veel meer draagvlak voor kleinschalige opvang en kleinschalige projecten dan honderden mensen bij elkaar. Verspreid over het land. Daar zijn die afspraken gemaakt over die quota, verspreid over de gemeentes. Er is een spreidingswet gekomen. Ja, die is van tafel. Nee, die is nog niet van tafel en die gaat ook niet van tafel. Die moet dan wel door de Eerste Kamer ook van tafel. Langs Hetty, dus we hebben nu een aankondiging gehoord. Ja, maar deze Eerste Kamer die er nu zit, die is niet gewijzigd. Die heeft hem aangenomen. Hè? Dus dan dezelfde senatoren, er zijn geen verkiezingen of niks geweest. Dezelfde samenstelling zou hem dan in één keer moeten gaan afwijzen. Nou, ik ben benieuwd welke senator dat durft. Ik wacht het af, maar goed. Buiten dat, al die initiatieven van gemeentes om het kleinschalig te doen. En dat is allemaal niet makkelijk. En dat gaat allemaal niet snel. Maar die initiatieven waren er wel. Die worden nu de nek omgedraaid. Want dat mag allemaal niet. We gaan nu grootschalige locaties bijbouwen. Nou, welke gemeente heeft zijn vinger opgestoken voor die grootschalige? Dus dat gaat waarschijnlijk straks met een overroel vanuit het Rijk, vanuit de minister gebeuren. Nou, en dan zie ik het al komen. Dan staat het ergens in de polder of ergens op een achteraf industrieterrein in, weet ik niet waar. Nou, in elk geval net in de Ronester. En in ieder geval niet in de Randstad en niet in Bloemendaal en niet in Wassenaar. Maar daar mogen mensen ook niet doodgaan in Bloemendaal in een hospice. Want dat is ontzettend verontrustend voor de mensen die daaromheen wonen. Maar wat ik zeggen en mevrouw Jansen, ik zou haar een heel soort ding gelijk Jan. Maar mijn partij, het CDA, achtersteert is deze waar matten naar die instroom. En we zeggen dat te volle druk oplevert bij zorg, bij veiligens en bij onderwijs. En dan moet je snel een gesprek hebben. Hoe kun je dat oplossen? Maar dat betekent dat je een gesprek op langere termijn hebben. Op korte termijn maak je het net beter. Terug mensen kunnen het leven zoer te maken die hier al binnen. Maar de instroom, dat is Europees regelen. Daar heb je als Nederland heel weinig invloed op. Nou, de enige invloed die ze hebben ze ook gepakt. Hè. De instroom op uitnodiging van de Verenigde Naties van 500 terugbrengen naar 300 geloof ik. Ja. Die hebben ze gepakt. Want daar is het enige, op die 500 heb je invloed. Maar waar je wel heel veel invloed op hebt, dat is de instroom voor arbeidsmigratie. Ja. En waar je ook heel veel overlast van hebt, is die instroom op arbeids. Van de daklozen zijn al, ik weet niet, ik heb het nu niet paraat, maar er zijn meerdere mensen die het vergroten van de dakloosheidproblematiek komt voor een deel omdat oud-arbeidsmigranten op straat zijn gezet en dakloos worden. Dat is kennelijk taboe om daarnaar te kijken. En je zou toch verwachten dat deze regering parallel naast dit asieltraject op zijn minst en dit raakt mij heel erg zou optreden tegen de echte de misstanden in de arbeidsmigratie. Want je hebt hier volkomen gelijk in. Want wat je ziet, we hebben het over expats en we hebben het over arbeidsmigranten. En de ICT-mensen die fantastische dingen bedenken en die in Amsterdam heel mooi duur hun huizen kunnen kopen, dat noemen we geen arbeidsmigranten. We weten heel goed wat we bedoelen met arbeidsmigranten. Dat zijn mensen die
Die in de kassen werk je. Het zijn bijna tweede rangs slachterijen in de kassen werken, maar die ook die pakketjes allemaal doen. Hè? Dus als ik op zondag iets bestel, dat het maandagochtend is. Nou, Volkskrant heeft ook zo'n bol.com magazijn gevolgd over hoe vreselijk mal dat gaat. Maar inderdaad, er rust een taboe op. Maar we zeggen die mensen die wennen ergens totdat hun contract stopt. Soms stopt dat omdat ze bijvoorbeeld onhoudbaar gedrag vertonen. Omdat ze te volle drinken, noem maar op. Omdat ze ziek zijn geworden. En daar staan ze op stritten. En je zegt dat zelfs in de Lietse stad als Haas. Maar je zegt dat ik in Ljout dat groepen omzwerven. Net waarom wollen. Maar ik bijvoorbeeld, we hebben dakloze zwangere vrouwen. Dus die krijgen op een gegeven moment een bandje, komen in dat zijn echt hele tragische, schrijnende gevallen. Dan neem je verantwoordelijkheid voor als overheid, nog volle duurde trouwens. Maar het echte gesprek met wijzen, mat deze baan hier al je wijzen. Dus die slachterijen en in die kassen en. Dus is dat echt volwaardig werk? Zorg je wie goed genoeg voor die mensen? En wat doe je maar het probleem? En welke bijdrage levert dat nog aan de economie? Hè? Want er zijn echt wel cijfers over dat er sectoren zijn die volledig aan buitenlandse arbeidskrachten. Het producten worden volledig op export gericht. De winst gaat alleen naar de aandeelhouders. En die dragen dus heel erg weinig bij aan onze Nederlandse economie. Maar daar mag je geen kritische vragen over stellen. Want dan is men niet uit. Terwijl het echt een veel groter probleem is dan de asielzoekers. En het is schrijnend. Het is schrijnend wat wij deze mensen kunnen onderdoen. Het gaat door hele gezin. Het gaat ik bijvoorbeeld over gezinnen die ergens in Jelly, Wenny, die mensen zitten op squallen en wef je er en wef je er en wef je er naar werk is. En het gaat niet alleen nog om Syriërs die hier komen. Het gaat inderdaad om hele groepen mensen die nergens bij jaren. En waarvan ik net van plan ben soms op te nemen. Nee. En het is wel de BBB. Ik weet, dit is natuurlijk een beetje een ondankbare rol voor jou, Abel. Maar dat is Kooistra zit je vanuit de provincie en net vanuit de BBB. Nee, dus wij gaan naar het volgende onderwerp. En dat is de regionale opvanglocatie. Want daar wil ik het toch nog even over hebben. Daar zit de BBB net bij. Tot op gisteren bleek dat deze brief in deze vorm er niet was. Iets zwiers wat je dan op dat moment achterhouden voor de rie. Dus iedereen heeft denk ik een beetje onderschat wat de impact van deze brief zou kunnen zijn. Ik geloof dat we als college echt ons best doen om het zo toe te lichten als wij het zien. Dus waar het college zegt er wordt niet gereageerd, wordt er uiteindelijk al 4 keer gereageerd. En doe waar ik echt lelijk, ja. En wat de VVD betreft blijkt dit college hardleers. Het college liet het hardleers. Het is al vaker gebeurd dat er min gecommuniceerd is. Er is een brief achterhouden van de VC oer de rol. Ja, ik ben zelfs een beetje in betiezing toch de benemingen rol en AZC. Volgens mij is het hetzelfde, maar in Ljouwert wordt het een rol neemt. Ja, het is een regionale opvanglocatie. Een regionale opvanglocatie. Maar het gaat in ieder geval over de opvang van mensen om Utens. Ja, precies. En die komt op het plak van het Jedderen Tuincentrum vlakbij de VC, vlakbij de Vleerbasis. En de VC had zijn dat ken wel, maar er moet net permanent wennen worden. En dat zit heel duidelijk beschreven in de brief. En die brief die is net bij de Rie komen. Ja. Nou, daar gaan we al. De brief, er is jeder terug defensie van. Nee, er is direct zijn, er wordt op een gegeven moment permanent bewennen. En dat kon Defensie lezen. En nou later is er in de media een bericht gekomen dat Defensie zich daar druk om maakt van we kunnen absoluut net permanent bewennen worden. Sterker nog, omroep hier de scoop. Ik vind het heel bijzonder dat Defensie wel communiceert met Jim. Je bent ongetwijfeld hele kundige en leren mensen. En ik snap direct dat ze een goede journalist. Ja, we bellen Bureau de Vries of wat dan ik maar. Maar dat ze net de moeite nemen om antwoord te geven op de vragen die stelt is terug het college van Ljouwert. En er is op een gegeven moment een brief schreeuwen. En nou is het college van die brief weer natuurlijk een conceptbrief. Dus zo zijn we van dit is heel waarschijnlijk wijs wat we gaan sturen. Wat vind je hem ervan? Maar die brief is uiteindelijk nooit verstuurd. Nee. En het college zei van nou, er komen wel eens vaker conceptdingen en die delen wij net. En dan hebben we hier verkozen om dat net te dwang. En oppositie heeft er een spoeddebat over onvregen. Ja. Nou, wat je krijgt, hè, want ik vond het wel fascinerend om het te lezen en te horen. En ook uit de vrienden- en kennissenkring, uit de Leeuwarden politiek te horen. Wat je krijgt is dat het politieke spel gespeeld wordt. Ja.
over voldoende informatie, tijdige informatie enzovoort. En dat het dus helemaal niet meer over gaat. Het gaat dat net meer om de inhoud. enorm vertraagd wordt. Ja. Dat die locatie daar komt om mensen te helpen. Ja. En het moet gaan over of je mensen daar gaat helpen of niet. Ja. En volgens mij is iedereen het erover eens dat daar of iedereen weet ik niet, maar er is een grote meerderheid dat daar een locatie komt. Ja. Dat heb ik begrepen. En dan gaat dus in de media, in de wandelgangen, gaat het alleen nog maar over... En in het Haag zit de heer Kooistra zoals ze krijgt. Ja, god, de rol. Ja, nee, nou daar zit de BBB net bij. Maar dat tocht ik dat wel een beetje verkeerde opmerking weer. Want wij wachten je wol op van Defensie en dus uit landelijk. Jou is nou antwoord. Want wat jou dus echt, want dat is heel apart. Hè? Defensie het zijn van, misschien wil wij daar 30 hier wel wat doen. Nou, wat dan? En dat kan, hè? Maar communiceer dan maar eens. Of steeds dan wat je hem daar van plan binnen. Wat natuurlijk het wel een beetje pijnlijk, en ik snap dat mensen zich zwaar maken, is dat er parallel, Jeroen, rint ik het gesprek en de informatie van uw Defensie van misschien wil wij daar een extra landingsbaan hebben of wil wij het vliegveld uitbreiden. En voor de gemiddelde burger is het haast net met de volging van gaat het nou oer plan van Defensie? Gaat het echt oer permanente bewenning? Wat is het verschil tussen een permanente en tijdelijke bewenning? In die zin van 24 of 30, of wat is dan precies de bedoeling? En wij hebben zijn, en mijn fractie ik, van wij nemen uw rol hierin, wat het gaat over de opvang. Want wij zeggen die vluchtelingencrisis en wij vinden dat het belangrijk is dat er plak is van mensen en dat hoogwaardig een goed plak is, maar ik aandacht voor de omwennenden. En ja, daar zit natuurlijk ook een persoonlijk drama bij van familie Nijboer die daar wennen en die zeggen wij wil heel graag ergens oorzinnen. Of we leven net ergens oorzinnen, maar als we ergens oorzinnen, maar de keerpuus dan goed uit of hoe gaat dat? Dus daar zit persoonlijk leed bij, daar zitten omwennenden bij die ergens van jaren, maar je zegt dit is de beste plak. Het op precies zijn, dan wil je wel extra zeker weten dat het beste plak is. Nee, onderziek. Waar wie dit het beste plak? En nog steeds gaat het hield iets oer van spoeddebat naar spoeddebat, hoe communicatie, oer. En als je ook vaker nog volbloeien horen van de communicatie is net goed, dan wordt dat op zich het verhaal. Ja, precies. Maar op precies meent dat ze net goed informeerd binnen. Colleges hield hij dat binnen wie wil. En dan komt deze brief. Ja. Een conceptbrief. Het echte punt volgens mij eronder is, waarom communiceert Defensie net gewoon duidelijk en jou zijn antwoord op? Waarom krijgen we hier een antwoord van minister Faber? En wat is dit voor nieuwe cynische politiek van u Den Haag om gewoon maar net te reageren en net thuis te gaan? Want nou hebben wij het weer op briefjes. Terwijl volgens mij geen maat oer, hoe zorgen we ervoor dat we die rol daar op dat plak bouwen kunnen en dat we rugduggen onder omwennenden en onder Defensie en onder familie die er wennet. En onder opvang. En daar litten we het bij voor het Nijs Forum van Jood.